18e zondag door het jaar. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. In die tijd voer Jezus in een boot naar een eenzame plek om alleen te zijn. Maar het volk kwam dit te weten en ze gingen hem vanuit hun steden te voet achterna. Toen hij bij zijn landing dan ook een grote menigte zag, kreeg hij diep medelijden met hen en hij genas hun zieken. Tegen het vallen van de avond kwamen zijn leerlingen naar hem toe en zeiden: Deze plek is eenzaam en het is al laat op de dag. Stuur dus het volk weg om in de dorpen eten te gaan kopen. Het is niet nodig dat zij weggaan, zei Jezus hun, geef gij hun maar te eten. Doch zij antwoordden: We hebben hier niet meer dan 5 broden en 2 vissen. Waarop Jezus sprak: Breng die dan hier. En hij gaf opdracht dat het volk zich zou neerzetten op het gras. Hij nam de 5 broden en de 2 vissen, sloeg de ogen ten hemel en nadat hij de zegen had uitgesproken, brak hij de broden die hij aan zijn leerlingen gaf. En de leerlingen gaven ze weer aan het volk. Alle aten tot zij verzadigd waren en aan overgebleven brokken haalde men nog 12 volle korven op. Het waren ongeveer 5000 mannen die hadden gegeten, vrouwen en kinderen niet meegerekend. Woord van de Heer. Wij danken God. Eerst iets over de situatie waarin het Bijbelverhaal van deze zondag verteld wordt. Jezus heeft nu al zijn redevoeringen afgesloten. De bergrede, de apostelrede en de rede tot de omstanders. Vol verbazing hadden velen zich afgevraagd wie deze Jezus was. Steeds meer mensen horen wij waar hem gaan volgen. Maar was dat eigenlijk wel verantwoord? Zo'n grote groep van mensen samen. Dat is ook de vraag vaak in onze tijd, op dit moment van de geschiedenis. Jezus was een bootje opgegaan om even van die mensen veilig weg te kunnen zijn en aan de overkant van het meer, aan de bergachtige kant, met de leerlingen alleen te bidden. Maar dan, en het is een bijna komisch filmdetail, blijken de mensen allemaal om het meer heen gelopen te zijn. En ze staan zelfs op hun te wachten. En dan komt het leermoment voor de leerlingen en ook voor ons. Jezus wordt niet boos, maar hij spreekt tot hen en staat er, hij geneest hun zieken. Die mensen van toen zijn geen willekeurige goeddoener gevolgd, maar de Messias, de Zoon van God, die de mensen werkelijk voedsel voor hun leven wil bieden, voor onderweg. Als de avond valt, willen de leerlingen hun wegsturen. Maar dan, en dat is weer een leermoment voor hun en voor ons, dat is niet Jezus' stijl. Er worden bij Jezus geen mensen weggestuurd. Geef ze maar te eten, luidt de opdracht. En we horen ook nog in ons verhaal dat de leerlingen niets hoefden te kopen, zoals het door Jesaja in de eerste lezing gezegd werd. En dan begint het grote Bijbelgebeuren. De Messias, de Zoon van God, die 5 broden neemt en 2 vissen, samen 7, het heilig getal. 5000 mensen waren er verzadigd en er bleven 12 korven brood over. De Joodse mensen die de Bijbel kennen uit de tijd van Jezus, die horen meer in dat verhaal dan wij. Want ooit hadden in de tempel van God 12 broden gelegen voor het altaar. Teken van de compleetheid van het volk, de 12 stammen. En dan te bedenken dat er in Jezus' tijd nog maar 2 van die 12 stammen overgebleven waren. En dan komt het belangrijkste moment, ook voor ons. Jezus verlaat zijn volk niet. Hij zal zijn volk weer herstellen en groot maken. Dat was de oude belofte uit het Testament. Niet alleen een droom, maar een droom die uitkomt. En dan geschiet het wonder. Dat wat er is, wordt gedeeld met elkaar. Een nieuwe kans wordt werkelijkheid. En Matthäus, de evangelist, gelooft zo in die wonderbare deelmogelijkheid dat hij ditzelfde verhaal 2 keer vertelt.
Het eerste maal, het verhaal van deze zondag, vertelt hij over de zegen voor het volk Israël. En er blijven nog 12 korven over, voor iedere stam 1. En later in het tweede verhaal komen daar nog 7 korven bij. Bij de tweede komen de andere volken buiten Israël ook in het beeld. Dat is de hele aarde, dus ook wij. Wij mogen gelukkig in deze tijd weer heilige missen vieren en doen wat Jezus deed. En vooral ook daarin het vertrouwen stellen. Gods koninkrijk komen, zijn wil geschieden op aarde zoals in de hemel. En Jezus vraagt herhaaldelijk aan zijn leerlingen en ook aan ons: begrijp je wat ik jullie leer? Wat als hij dat vandaag aan ons zou vragen, als wij samen met mensen van goede wil zijn werk voortzetten? Pas dan hebben we werkelijk begrepen de komende week wat het Bijbelverhaal ons wil zeggen voor deze zondag. Zo mogen het zijn. Amen.